Kijkers, welkom bij een verslag van dag nummer 16. Onze gast is vandaag de heer Kisho Prasad Gangarampande, PNA-lid en oud-buurtmanager. Hij kent alles van deze materie en hij heeft de heren uitbundig toegesproken. Kijkt u naar een verslag. Organisatie Stichting 1 voor 12. De organisatie is een JIP Stichting 1 voor 12. Voor bewerkstellig aan DTD, de Brada, Sandastrati. Voorzien de man bij Karu Zwervers, Nona dak- en thuislozen. Tem isap manifest malen na een groep. Dat isap ook toe dat ano lip unu in the state. If I begin awasani, da awasya einde ook toe. Maar ewan na ngay organisasi na nga de brada sa yebja, no man tjanen ka einde, if I will no de aanwezig na you. No nog ba en tide na 16e day, en in 15 day, apur 3 funog ba, tjanen ka syoro, pure uita denki fa libi, en tjare en wang denki wan libi, sa wan libis mamus, tja en agrom tapu disi. Jaren terug, schoot bij Jep Psychiatrisch Centrum, Fuchat de Mango Dape, maar Monino Bede, overleg tussen schoot naar het Psychiatrisch Centrum, no be boom van dinar. En sambe hawa proces in, we tekua strati, we suku krosi, da ubede na Letitia Friesdaland, voor zijn cultuurtuinland, dape ube charugo, mawagi no bede, Psychiatrisch Centrum be wawagi. Kous pa anu makandra, gotarada of na situasi di si win iwani te idede, teleki dede. Nee inowane to, uwane so. Wogi manifest mala na nga ala de organisatie Stichting 1 voor 12 alaman ondersteuning. Ja, daw opo anu. Dat natori. Dat natori. So mi wane. Om kesho taka nga uno, ang laatste san sa taki mo herhaal, you know, au wil moest de aanwezig. If you know wani, wis mawang probeer veranderen you anogo. If you smoko, you want stop smoko, ano meneer Lansdorf no instantie no man stop you. De man kan konang tu modellen futak lukule inam do dis moro. Ma na you. Drisma, 1 voor 12 Purukba, voor waterkant. Sabi de, af verveer wordt na zwerver, maar mooi wordt naar dakloos. Bede, ja ook doe. Usap den to de drima gwe, promes, buru, nang atrama minoma, chali. Pede man go, emi mag tegen buru, transforman. Ano mooi sani? A directeur van bede tak manifest malen. Buru me pot direct forma misitak amawani. Emi takanga buru. Weekend tak lukuno no gimsheng. No gimsheng ye goina maatschappij no mi osorgo ful luku fam ka bayon to krotsi giyu. Atramasa denu na saramaka promes. Amay gedraging. Tiro chawang gasverluis jamang dat na minister Nur Salim sabe de SDJ donering. Mi bayon gasverluis jamang onyu gasbom. Alasan ama abi samay body sama kanyang. En minister Hoefdraad, je moet bigi voedselpakket, tak tjajawang, ama abe voedselpakket. A minister de no na kondre, maar sene voedselpakket gimi, voor mi tjajawang. Mi wan, einde, futaki, mastratangi dat a, sen mi kong, nanga mene keshu, nanga de trabrada sa ode jasang alamala, fukang power unu, kong jasa nanga unu, en ananyang na abos kopuf unu. A change sa do in anu. Anyang nawa kabar. Mauwani tak alam-alam de bak yung oso. Meneer Gangarampande, assembleelid Gangarampande, we zijn heel erg ingenomen met uw komst vandaag. U hebt dit alles meegemaakt. U hebt het eerder op afstand meegemaakt, u hebt ervan gehoord. En vandaag was u er lijfelijk aanwezig. Eigenlijk de juiste persoon. Welkom. Wat zijn uw indrukken? Nou, mijn indruk wat 1 voor 12 betreft is zeer positief. Niet vanaf vandaag, niet dat u hier bent, zeg ik het. Ik zeg het overal. 1 voor 12, Stichting 1 voor 12, manifest met crew, doet heel goed werk.
op verschillende vlakken. Niet alleen bij de dak- en thuislozen, maar als je ziet wonen en bouw, wanneer mensen ziek zijn naar het buitenland moeten, hoe hij financieel vergaart bij elkaar. Mijn complimenten daarvoor. En die samenleving praat erover, is een goede zaak. Maar soms krijg je het niet van die persoon voor wie je het gedaan hebt, dan dank je wel. Maar die Almachtige geeft je die zegen. En dat is een goede zaak. Voor wat betreft deze dak- en thuislozen weet ik dat hij er werking van gaat maken. Ik heb een voorgesprek vandaag met hem gehad. Hij gaat uitkijken naar een terrein. En wanneer hij die middelen heeft, de mogelijkheden al heeft, gaat hij deze jongens proberen om in de maatschappij terug te halen. Samen met uiteraard andere actoren, waaronder Stichting Dak- en Thuislozen, de overheid uiteraard en andere groeperingen, sociale instellingen. Dus het is een goede zaak, goede aanpak weer. U weet inderdaad dat u een van de grote trekkers was om die heren van de straat te halen. Op den duur was ik de trekker in feite met mijn groep, omdat ik op 9 mei 2005 buurtmanager ben geworden van het stadscentrum. Alles moest ik in kaart brengen, alle problematiek. En dit was ook een van de problemen. Maar in 2007, na herhaaldelijk overleg met de toenmalige directeur van het psychiatrisch centrum en de voorzitter van het Stichting Dak- en Thuislozen, als ook de overheid, de minister van Sociale Zaken toen, het Centraal Gezag, zijn we tot het besluit gekomen, nu moeten we aanpakken. En ik denk 2007 was het, dat het ministerie van Sociale Zaken 1 miljoen heeft vrijgemaakt. En waarna het pand is gehuurd aan de, hoe heet die straat weer? Wiggerstraat 26. En dan heeft het andere wending gehad. Nou, u bent volksvertegenwoordiger. Mogen wij van deze plaats uit een beroep op u doen om ons te helpen dit karretje te trekken? Om natuurlijk een goed woordje voor ons te doen in de Nationale Assemblée. Daarom heb ik gezegd, mijn medewerking ga ik verlenen. Ik heb de situatie, ik heb die nieuwelingen ook gezien. Tijdens de begrotingbehandeling heb ik reeds aangekaart binnen de Nationale Assemblée. Maar dit moet structureel worden aangepakt en vanuit een andere invalshoek ook ga ik kijken om het beste samen met jullie allemaal te maken van dit. Dit is meneer William Rajkumar. Als ik zo naar hem kijk, dan wil ik niet geloven dat deze man een dakloze is. Waar woont u? Ik woon op dit moment op straat. Ik slaap onder een balkon. Hoe komt het dat u op straat bent beland? Het komt omdat ik in het verleden heel veel dingen heb gedaan. Ik ben gaan roken, stelen, ik ben in de gevangenis beland. Dus waardoor uiteindelijk mensen jou niet meer willen vertrouwen. Vooral mensen thuis. En dan word je gewoon verstoten eigenlijk. Hoe lang is dat al zo? 8 jaar. Dus u slaapt al 8 jaar op straat. Ja. Waar? Aan de Herenstraat, onder een balkon. Of soms krijg ik wel een werk, maar dan ga ik voor een 2-3 weken weg. En dan lijkt het, ik weet het niet hoor, maar mijn leven is wel een beetje raar. Want nergens kan ik goed blijven. Elke keer, ik probeer goed te zijn, maar het lukt me niet. Ik ga je eerlijk zeggen, ik gebruik drugs. Ik gebruik cocaïne, marijuana. En het kan dat het door die drugs komt. Het maakt u van kwaad tot erger, u wordt er niet goed van. Nee, helemaal niet. Maar waarom doet u dat nog? Daarom heb ik besloten om bij jullie bij 1 voor 12 te komen. Om me te kunnen begeleiden. Dus, want ik wil mijn leven veranderen. Ik wil eigenlijk een voorbeeld zijn voor de andere verstotene broeders. Dat het kan. Dat het kan. Het ligt aan ons wil. Hoe serieus bent u? Ik ben echt serieus. Ik ben serieus. Maar het stoppen met het roken van cocaïne en marijuana, dat gebeurt niet van de ene op de andere dag. Die wil daarvoor moet er eerst zijn. Die wil om dus terug te komen in de maatschappij, dat moet van u zelf komen. Bent u bereid dat alles achter u te laten? Ik ben bereid.
mijn tante eigenlijk, die zag mij een keertje op straat en ze zei van, serpo me Ronnie. Hè? Ze zei van Ronnie, ano boen toch, dat je stribisot op straat is. Oké, ik was voor een paar weken weg van straat. Maar toch ben ik weer uiteindelijk op straat beland. Maar ik heb er gezegd dat ik eigenlijk bekend wil worden, dat men me ziet. Ze zei van waarom? Ik zei ervan dat mijn leven anders is. Het lijkt alsof God mij gebruikt om bepaalde dingen te doen. Zodat wij in hem kunnen vertrouwen dat hij in werkelijkheid leeft. Dat de Heer Jezus... Maar dan moet uw leven ook een voorbeeld zijn. Ja. U kan die stelling niet hebben en dan bent u nog drugsgebruiker. Dat kan niet. Dat is luisteren naar mijn woorden en kijk niet naar mijn daden. Ja, dus daarom ga ik mijn uiterste best doen van de sigaret af te blijven. Want die ergere van die drugs is de sigaret eigenlijk. Ja. Zolang je een sigaret gaat aansteken, ga je altijd naar die drugs en die andere dingen. We zitten vandaag op de 16e dag. Het is inmiddels de 16e dag van dit mooi project. U belooft aan de totale gemeenschap dat u vandaag op de 16e dag start met een nieuw leven. Ja, ik beloof dat. Want ik heb ook een les geleerd en 2 weken geleden ben ik naar Goudboussi geweest om te gaan werken. Ik dacht van hé, te mogo naar Boussi, mogo gewoon biggie money. Maar dat is helemaal niet waar. 2 weken ben ik daar gebleven. Iedereen heeft een 2,5 gram goud ontvangen. Maar ja, het heeft me ook lichaamspijn gegeven. Mijn voeten zijn versleten door die stenen en zo. Koorts heb ik gehad. 2 dagen lang koorts midden in de bos daar. En ja, die soort dingen wil ik niet meer meemaken. Dus ik beloof dat ik mijn uiterste best ga doen. En dat was een verslag van dag nummer 16. En we hadden vandaag te gast oud-buurtmanager, nu DNA-lid Kisho Persad Gangaram Pandey.